pointed na Good my... girl! Natalie pointed na my... Fuck, I didn't even fuck. Shit, fuck. Ja, Natalie, leave it. Ja, maar ga zitten, het is opruimen. Ja, maar ik ga even van achteraf vorentoe branden. Natalie scream. Dit is van... Kijk of die para geskroei is. Ja, onder die ding brand, jylle. Nee, Natalie. Lies! Dit is gevaarlijk! Jij moet! Chico. Banana flame. Oh, this is like biology. Dat is 16 of Come on. Okay. Wat brand zo'n nippelpaardjes van? Ja. Netflix. Oké, die nippelpaardje. Nog een nippelpaardje. En een paar Oh, paardjes. die arme brand. It's on fire, man. Oké, maar het Los het uit, Natalie. Oh, pas op, look. Dat is mok. Once, a frog peed on my hand and I got warts. This is revenge. Motherfucker. It's not revenge. Oh yeah. Some fiery action going there. At last. Fuck. Self. Oh, fuck, it's not working. Sparkle in dit. Brand is voor. Misschien met de brengespark. Het ligt brengespark. Maar nou jij een video op. Ja. Wat? Moet je nou non? Fuck off. Ja, jij kan pakken. Is mijn... Niet wat jullie gewoon spreken. Geen idee hoe leuk je aan stek. Shut up, nee. Druk het op binnen in die dingel. Ja, dat is zo. Ik kan niet zo. Ja. Gaan uitdrop. Natalie, moet niet naar Moenie. Gaan uitdrop. Zo, meneer, Oké, net moet je nog een bijzetten. Ja, druk hem nou op. Zet hem nou in. Nee, niet zo in die kop eerst, is het aan je brand steekt. Ja, burn je wel. Ja, Ja. lief het. oh jee, goed. Burning, burn, Dat is cool. Ja? Dan bij het para. Die, frog. Idiot. That That looks like a condom. Ja, dat is gewoon branding. Jij hebt hem niet gebruikt, hoe weet je niet eens condom niet? We need more fire. The eyeballs burning. Dit is een animal cruelty video. Lies. Als een kutsing aan die einde zit. En No real animals would use this stuff. what the fuck? Natalie. Wacht. Niet vlammen op papier. Fuck met je hand af. Dit is met de part, hè? Making some nice cold Died. Dinner. Ik denk actually gewoon, ik moet verlangen. Ik denk dat ik gebrand heeft. Ah, Hier is mijn bijna door de slot. Nee, je niet. man. Niet in. Kom. The demise of a frog. It takes a whole fuckload of forklift to fuck up a frog. Oh, fuck. Why I'm dissecting it? Oh, he's trying to be legless in a few moments. Tala mo niya, kom. Net jouw arm. Ik probeer het aan die brand te zetten. Hahaha, we're bilingual and biracial. Nadine, shut up. Oh, I'm burning its cheek now.
Het makes sizzling noises. Fuck met jou handen. Lights in the cheek. This is Rudolph the Red-Nosed Reindeer. And the frog is going down, bitch. Is het nog een even? Yes. Kan ik nog een Okay, this thing's quick. Oh, fuck, it stinks. I'm standing up when it's the worst. Smells worse than an old woman's fart. Oh, it stinks. Vaginal hair. And we've got blue flag. I mean, green. Okay, but frog is totally screwed now. Shit, the light went off. Harke vir die lagreine van. Oh yes, fuck, what the heck? It burned my hand! Okay, die frog gaan nou die. Ag, moenie naby weg kom. No, don't. Ek kan maar stop, hulle hoef die hele ding te sien. Dis al so sleg minute. Niemand komt zo lang kijken op parabrand. Nee. Kunt u mee zeggen? Jullie moeten mij zwaar op zo. Ik had nog drie. Fuck! What a nice. Fuck! It's burning both ways now. Quick. Best frog. uitgooien. Ja. Yes. Oh, je moet een picture van mij hebben. Ja! Dat is ook een dan aborten. Ja, maar nee, mag gewoon niet. Ik heb dus maar een open. Nee. This frog is fucked.